Zeg Frans, hoe voelt het nu om eigenlijk in één keer een bekende Nederlander te zijn? Bekende Nederlander ben ik nog niet in mijn visie. Maar ik vind het fantastisch. Ik vind het echt super. Echt super. Geweldig. Je denkt maar dat je alles mag. Die was al langer dan vandaag de dag. En toch is het opeens, ging het helemaal los. Ja, dat is in één keer helemaal los. En sterker nog, hij komt nog een keer opnieuw. Dus bereid je maar voor. Hij komt nog een keer. Ja. Verder er komen ook een paar nieuwe dingen op te staan. We zijn nog aan het twisten welk stuk waar, hoe en wanneer. Of wanneer, dat is eigenlijk wel bekend. Eind juli dan gaat hij komen. En dan hoop ik dat ik een verfrissend kassoentje erachter heb voor de mensen. Komen er ook nog eigen nummers zo meteen? Ja, er zijn er al 10 inmiddels. En er liggen er nu weer 3 klaar. Dus mensen kunnen heel snel een nieuw album van Frans Duits verwachten. En verder doe je ook nog allerlei andere dingen naast het zingen, geloof ik, hè? Ja, we hebben thuis nog een zaak. Sloopwerk, asbesanering, detailhandel. Dus daar zijn we ook erg druk mee. Dus echt 24/7 op het ogenblik. Maar heerlijk. Ik vind het heerlijk om te doen. En als je nou een keuze moet maken? Ken ik niet. Dat kan ik niet. 50-50. Echt 50-50. Absoluut. Ja. En als je nou moet kiezen tussen je eigen nummers en die van de Hazes, welke zing je nou het liefst op het podium? Toch wel een beetje 50-50 ook weer. Ik vind bepaalde stukken van André, die wil ik er eigenlijk wel inhouden. Dus, maar nu is het een beetje 50-50 aan het worden. Het is wel de bedoeling dat 80-90% zometeen mijn eigen stukken gaan worden. Toch? Welk nummer vind je nu al dat je zegt van nou, als mensen zometeen dat gaan horen, is het typisch Frans-Duits? Ja, er zijn er 2 waar ik goede hoop op heb. En ja, ik kan er nog even niks van vertellen. Weinig of niks in ieder geval. Nee. Wacht het gewoon rustig af. Ja, even afwachten. Maar het komt goed. Het komt snel. Dus even geduld.